Bij Radio Perolas, een verse aflevering weer live vanuit het centrum van Maastricht. Leuk dat jullie er zijn, we hebben er ook zin in. Ik zal je zeggen, er hangt hier een goede Italiaanse aftershave geur, want naast mij zit designer Mark Meijers. Zijn affiniteit voor design en goed materiaal en Italië is groot. Dus Mark, leuk dat je er bent. Van harte welkom. Ja, dank je. Leuk om te zijn. Dat is goed om te horen. We hebben je een glaasje witte wijn ingeschonken en ik neem er natuurlijk zelf ook eentje en we gaan er een leuke avond van maken. Maar we willen toch eventjes van jezelf horen. Hoe zou jij jezelf op de kaart zetten als je wordt geïntroduceerd in een programma zoals dit? Industrieel vormgever? Raakt dat de kern? Of? Dat is mijn beroepsuitoefening, zeg maar. Maar ondertussen ben je natuurlijk ook ondernemer. Je bent ook marketeer. Je bent ook eigenlijk salesman. En vader, partner. En ja, eigenlijk komt er van alles samen. Het leven is ingewikkelder dan alleen maar designer zijn. Ja. Maar om een beeld te schetsen, waar ben je opgegroeid, waar kom je vandaan, hoe ben je dit leven binnengerold? Ik kom zelf uit Geleen, daar opgegroeid, een echt geweldige jeugd gehad. Het was een leuk stadje destijds om te verblijven en te wonen en zeg maar, jong te zijn. Toch een vrij hechte gemeenschap eigenlijk. Na mijn middelbare school ben ik gaan studeren in Delft, TU Delft industrieel ontwerp. Oh ja. En ja, na die te hebben doorlopen, zeg maar, kwam de vraag en dan. En daar ben ik uiteindelijk voor de keuze gesteld of je gaat voor een bedrijf werken, daar werkervaring op doen en dan mogen daarna een keer de stap zetten naar een eigen ontwerpbureau, wat voor veel ontwerpers een droom is. Hè? Ja, of een brug te ver. Of je bent toch een beetje eigenwijs en je neemt meteen die sprong in het diepe. En dat was in een periode, kan ik nog wel even terughalen, in 1992. Het verdrag van Maastricht. En daarmee zouden eigenlijk hier alle grenzen gaan verdwijnen. Ja. Dan zou je eigenlijk in het hart van Europa zitten en van daaruit alle landen om ons heen kunnen bedienen. Ja. En nou, dat was 29 jaar geleden was dat het idee. Mooie gedachte, ja. Ja, is toch voor een deel is het uitgekomen, denk ik. Jij zal zeggen voor een deel misschien ook niet, maar... Ja, maar kijk, in ons vak, het ontwerpvak, wij werken altijd aan de producten van de toekomst. Maar voor een bedrijf werk je eigenlijk aan de omzet van de toekomst. Dus met andere woorden, je zit in de kern van de bedrijfsactiviteit. En je moet daar iets creëren wat er weer met een bedrijf profijtelijk gaat zijn over zoveel jaar. Nou, dat is maar één ding wat dan telt en dat is vertrouwen. Oh ja. En dan kom je op een gevoelig vlak, want dan hebben we over Nederlanders en Belgen en Duitsers en Nederlanders. En, ja, de cultuurverschillen tussen al die nationaliteiten. En die gaan niet zo heel snel verdwijnen, zeg maar. Oké. Ja. Dat heb jij in de afgelopen 30 jaar aan den lijve ondervonden? Ja. We werken wel met buitenlandse bedrijven, Belgische, Franse, Duitse firma's. Maar zeg maar echt die diepgaande samenwerking, daar moet je eigenlijk 100% voor dat land gaan. Dan ga je je vestigen in Duitsland, dan ga je voor Duitse bedrijven werken. Dan bouw je credentials op en met die credentials kun je weer verder in Duitsland. Ja. Of je moet er misschien wel wegblijven, dat is een beetje dat zijn de keuzes. Ja. Ja, om een beetje inzicht te krijgen in jouw personality. Ik ken jou natuurlijk toch alweer wat langer dan vandaag, maar toch, het begint ook vaak naar het zoeken naar de clichés van hoe plaats je een man als jij in een omgeving en in een gebouw, maar misschien ook al in een auto. En daar kwam jij zelf met een markant antwoord. We gaan eventjes kijken naar een videootje waar we gewoon overheen kunnen praten, want daar introduceren we jouw auto. Tenminste, ik neem aan dat je die nog steeds hebt. Dat is dit exemplaar alleen een andere kleur. Hè? Ik denk dat jij hem in zwart hebt, of niet? Het was een zwarte versie. Ik heb hem helaas niet meer. Door bedrijfseconomische omstandigheden enig moment afstand van moeten nemen. Oh ja. Maar ik was er wel verliefd op, ja. Wat zien wij? Wat is dit voor een auto? Dit is een MGB
de coupé-versie. En een van de oudere modellen met stalen bumpers. En met een nog prachtige Spartaanse techniek van binnen. Voor die tijd een ontzettend pittig autootje. Met een 1800cc motor met dubbele carburateur voor de techneuten onder ons. Okay. Maar dat rijdt serieus vooruit. En mooi is natuurlijk een cabrio. Het mooie aan een cabrio is, je zit buiten en tegelijkertijd verplaats je je. Dus je ruikt alles, je ziet alles, je ervaart alles. Dus, prachtig. Ja, er zijn ook wat plaatjes van, maar die gaan ook wel weer wat stappen verder, want dan komen we in jouw designwereld. Want eigenlijk is dat ook een heel gedesignde auto, hè? Deze, als je hem van de zijkant ziet, op een van de volgende foto's kunnen we zien hoe die van... Dat is een rechte horizontale streep. Dat is ongelooflijk. Ik vind het een heel bijzonder design, omdat het juist zo gedurfd is. Daar heeft iemand een streep getrokken en gezegd, we zijn al op de helft. Het was Engelse auto, natuurlijk Engels design. En je ziet gewoon wel zeg maar de tijd erin terug van in de periode waarin die gecreëerd is. En plus Engelse zijn wat Spartaanse, wat minder snel die elegante lijn zeg maar dan die Italianen hebben. Ja. En, of Raymond Loewy in Amerika, die ook alles aerodynamisch uitvoerde zo ongeveer. Ja, dat was een succesvol maniertje. Deze stuurde je ook toe. Wat is dit? Ja, ik meen zelf een Jaguar. Ik heb niet even het model helemaal op het netvlies. Of zoiets heet dat, ja. En hier zie je weer meer wel die Italiaanse lijn erin terug. Er zijn ook een aantal Italiaanse designhuizen die specifiek voor automerken allerlei supercars hebben ontworpen. Pininfarina is er eentje van, Giugiaro Design. Dat zijn meesters in het stileren, meesters in het vormgeven van... En dit wordt nog vaak vanuit klei gemaakt, dus echt gemodelleerd. Ik meen dat ik er ook een plaatje van heb doorgestuurd. Ja, er komt zo meteen een plaatje van iemand die dat in klei is aan het... Ja, hier zie je het. En dat gaat dan laagje voor laagje, dus er zit een idee achter, maar tegelijkertijd is het ook bijna beeldhouwwerk. Oh, zo ja. Aerodynamisch, maar ook eigenlijk gewoon visueel smooth maken. Ja. Prachtig. Maar stileren, ik denk dat dat de juiste benaming zou zijn. Hoe krijg je nou een specifiek model? Ja, elk bureau had zo zijn eigen stijl en kenmerk. Zagato was bijvoorbeeld iemand die heel afwijkende designs heeft geleverd. Ja. Dus ja. Ja, dat inspireert je. Ja. Maar ja, dan kijk ik gewoon eventjes verder naar, want je hebt enorm veel foto's doorgestuurd, dus wij zaten eventjes wel met de handen in ons haar van, hey, jeetje, wat gaan we hier allemaal mee doen? Ja. Maar jij komt ook met een foto van het station in Luik van meneer Calatrava. Ja. En dat is dit gewelf. Eigenlijk zit daar ook weer die stilering, die gewelfdheid in. Daar heb je toch iets mee, denk ik. Ja, dat was eigenlijk heel grappig, nog voordat Calatrava zo beroemd was. Ik werkte destijds, deed mijn afstuderen bij Boijmans van Beuningen, museum in Rotterdam. En dan moest ik altijd langs het Nederlands Architectuurinstituut. En er was een expositie van Santiago Calatrava. Ja. En ik werd in eerste instantie meer getrokken door zijn ontwerpen van stoelen en producten. Maar hij heeft ook een soort mobielen gemaakt. Dingen die op een hele vernuftige wijze aan touwtjes hangen, maar objecten laten zweven. Prachtige dingen. Dus daar is hij altijd naar op zoek, ook in zijn architectonisch werk. Bruggen zie je dat ook heel erg terug, waar hij er veel van heeft gemaakt. En daar zit altijd een soort van beetje zoektocht, ontdekkingstocht van... kan ik iets bijzonders creëren, maar wat dan natuurlijk toch aan alle eisen voldoet. Oké. Ja, dat klinkt wel naar iemand die zich laat inspireren door wat hem in de dagelijkse dag gewoon opvalt. Want jij zit veel meer, lijkt mij, in die historie van dingen. Tenminste, jouw aantal foto's die naar historische ruimtes en gebouwen verwijzen, dat was ook nogal aanzienlijk.
Je wordt geïnspireerd door kerken, door kerkgebouwen, door kathedralen, door het binnenwerk van kathedralen. Daar heb je toch iets mee, denk ik. Ja, maar of dat nou noodzakelijkerwijs alleen de stilering is of de vormgeving, ik denk dat ik heel erg gevoelig ben voor sfeer en beleving. Maar ook voor het doorzetten van een bepaalde gedachte. Of iets consistent is, of dat het in balans is. En met name, dat laatste is misschien nog wel een van de belangrijkste zaken. Hoe krijg je iets in balans? Hè? Hoe zorg je dat er niet iets te veel doorhangt naar of de techniek, of de functionaliteit, of misschien wel het stilistische. Je noemde net Louis, waarbij de streamlining was een maniertje. Op een gegeven moment. Hè? Want die deed niks aan de aerodynamica van de auto. Ook niet van de koelkast. Nee. Want dat deed hij ook. Die werden ook aerodynamisch. Die kwamen misschien niet in de windtunnel, maar die gaven wel het gevoel van een aerodynamische koelkast. Ja. Maar voor het tijdsbeeld was dat wel een fenomenaal vernieuwende gedachte en een vernieuwend ontwerp. Dus dat kan ik ontzettend waarderen. Ja. Maar op het moment dat iets te veel een maniertje wordt en je gaat het herhalen. En dat heeft Calatrava ook wel een beetje aan zich. Ik weet niet of je wel eens in Valencia bent geweest. Ja. Waar ze dan 6 van zijn gebouwen bij elkaar hebben gezet. Ieder van die gebouwen voor zich zijn fantastisch. Het oog wat open en dicht kan en allemaal de kenmerkende stijl van de meester. Maar bij elkaar zijn ze eigenlijk te veel. Dat is in ieder geval mijn mening. En dan mis je een beetje de balans en dan wordt het ook een beetje een showcase van kijk eens wat ik kan. Of in dit geval wat de stad Valencia kan, want ze zijn er ook aan failliet gegaan. Hè? Is dat zo? Ja. Oké. Ja. Ja, dat zie ik er van de buitenkant niet aan, maar dat ongetwijfeld is dat de geval. Ja, de heer Calatrava stuurde ook nog altijd een extra rekeningetje achteraf, dus dat kan hebben bijgedragen. Vind je niet jammer dat wij in Maastricht die campus zijn misgelopen van hem? Ja. Dat was wel een bijzonder iets geweest. Ook om de reden misschien wel dat op ceramiek zie je ook fantastische gebouwen, maar ook daar is te veel bij elkaar gezet en te dicht op elkaar gepropt, naar mijn mening. Juist op die plek zou een heel mooi statement kunnen hebben gestaan van Calatrava, wat echt wereldwijde aandacht had gekregen. En die had daar de ruimte gekregen. Nu is dat eigenlijk het Bonnefante Museum. Dat is eigenlijk het meest pregnante gebouw in het hele ceramiek. Ja. En daar was ook wel veel discussie over of dat nou zou passen, want dat was postmodern en dat was misschien wel daardoor een beetje achterhaald op dat moment. Maar ik vind het voor een museumgebouw is het echt een magnifiek gebouw. Ja. Echt waar. Ja. Nou, voor mij had Calatrava ook gemogen, maar blijkbaar stonden laten we maar zeggen, de signalen niet allemaal in de goede richting en is het helaas gesneuveld op de fundering na. Ja. Maar nou goed, dat geeft wel een beetje idee dat jouw inspiratie eigenlijk uit allerlei hoeken komt. En dus zowel uit historie als uit modern ontwerp en van alles een beetje wat. Ja, ik kan niet zeggen dat het alleen maar door historie wordt gedreven, dan zou ik meer in het verleden leven. Nee, het gaat juist om het goede van het verleden te linken aan de techniek van nu en van de toekomst. En er komen ook straks voorbeelden voorbij van 3D-printen, van alle mogelijke nieuwe productietechnologieën. Dus daar... Ben je opgegroeid te midden van andere, eerdere designers, ik zal maar zeggen, kennissen van je ouders of mensen bij wie je al een beetje als jongetje kon proeven van waar gaat het leven naartoe of wat kan er allemaal? Nee, dat was eigenlijk weinig aan de orde. Mijn moeder was wel creatief, maar ja, ze moest 4 jongens opvoeden, dus ze had ze de hand aan vol. Welk nummertje ben jij in de rij? De lastige, de derde. De lastige, oké. Dus, maar ja, dat vormt je wel op de manier waar je moet altijd voor je plekje vechten. En ik denk dat dat wel meehelpt aan dat wat ik doe. Ja. Maar vanuit de vormgeving en design en ontwerp of creativiteit, met de uitzondering van je moeder, is dat iets wat helemaal uit jou is ontstaan en je bent dat gaan doen? Maar als ik het terug bekijk, mijn moeder was dan meer creatief, maar met een soort losse pols, zeg maar. En ze is later gaan schilderen en zeer verdienstelijk overigens.
Maar mijn vader was technisch tekenaar en die heeft dan meer dat hele precieze. Okay. Dus die rekent ook bouwconstructies door en dat soort zaken. Dat heeft je toch Dus mee geïnspireerd om dat te gaan doen wat je ging doen? Of het specifiek, dat is meer een retro-perspectief terugkijken van ja, hoe heeft het zo kunnen komen. Maar nee, dat was niet de oorzaak. Ik kon goed tekenen. En misschien, ik weet niet of je ooit hier op deze stoel hebt gezeten, maar Paul Kusters, wij woonden twee straten van elkaar en we gingen samen vroeger gewoon samen tekenen. Gewoon leuk, omdat we dat als soort hobby. Hij heeft een hele andere richting uiteindelijk gekozen. Ook een hele leuke richting, maar... Ik heb hem ook jaren niet meer gezien, maar geweldig wat hij doet. Ja. En ik ben dan in het meer het technische terechtgekomen. Ja, technisch, maar altijd met een creatief element, zoekend naar wat kan er. Want... Ja, maar er komt toch dat verhaal van die balans terug. Iets wat te technisch is en wat mensen vervolgens niet snappen omdat het te complex is. Of wat er misschien niet mooi elegant uitziet. Dat wordt niet verkocht. En anderzijds iets wat alleen maar stilistisch is, wordt misschien wel verkocht, maar dan gaat het in de vitrine. Mm-hmm. Ik refereer bijvoorbeeld aan Alessi. En we hebben eens een keer in Kerkrade destijds een mooie lezing van Alberto Alessi bijgewoond. Aha. En, in de Cube of daar? Dat was in de Cube Design Museum, ja. Inderdaad. Daar was hij een keer als spreker te gast. Mm-hmm. En daar had hij wel een mooi statement over. Hij zegt, kijk eens, wij van Alessi, wij zoeken altijd de grens op. En iedereen kent bijvoorbeeld die fluitketel met een vogeltje voorop. Ja. Op het moment dat er water kookt, begint dat vogeltje te fluiten, maar dan krijg je het vogeltje niet meer vanaf, omdat water is natuurlijk 100 graden. Oh jee, oh ja. Ja. En dus functioneel kon je daar wel iets van vinden. En hij had daar het volgende statement over, wij zoeken altijd de grens op. En dat betekent dat we ook wel eens over de grens heen gaan. Ik, als meneer Alessi, zou me zorgen moeten maken als we niet meer over die grens heen gaan, want dan zitten we in onze comfortzone. En dat willen we niet zijn. Dus het feit dat wij onze vingers verbranden, dat dient toch, laten we maar zeggen, de outside the box denken van meneer Alessi. Ja, ik vind het wel een mooi statement. En het is een designklassieker, de citruspers van Philip Stark. Ja. Nou, een mooier stilistisch ontwerp kun je bijna niet voorstellen. Misschien de raket van Kuifje zou in de buurt komen. Ja, ja. Maar werken doet het niet. Als je daar je citroenen op moet uitpersen, dan heb je een zware kluif. Ja, ja. Maar nou, mooi om te hebben dus, ja. in de keuken. Maar ik zit niet zozeer op die lijn hoor, overigens. Ik wil toch dat het functioneert. Dan ga ik nog verder denken dat het toch uiteindelijk moet doen wat het moet doen. Ja, waarvoor het dient. We gaan eens wat plaatjes bekijken die jij hebt benoemd als, nou, dit zijn dingen die mij inspireren. In de algemene zin van het woord, want het schiet alle kanten uit. We hebben dat maar eventjes de categorie inspiratie genoemd. En onze technische mensen die weten dat zo meteen op het scherm te toveren. Daar ben ik van overtuigd. Kijk, je moet maar even toelichten. Wat zien we hier? Ja, en natuurlijk een hyper gestileerde fiets. Waarbij de naaf ontbreekt, dus de wielen worden aangedreven vanuit de voorwiel aan de bovenzijde, aan het achterwiel vanuit de onderzijde. Want je kunt een wiel ook laten draaien zonder dat dat vanuit het midden roteert. Ja, als het goed is opgesloten. Ja. Ja, maar je krijgt natuurlijk een fantastisch stilistisch plaatje. Of dit weer een fiets is die nou heel fijn fietst. Ik heb er nooit op gezeten, maar Nee, maar dus meer misschien bedoeld als een denkrichting van op hier zou je door kunnen gaan om te zien wat dan technisch haalbaar is. Het mooie hieraan is dat je niet de dingen voor lief neemt zoals ze zijn. En dat is nou net wat te vaak gebeurt, puur ook vaak vanuit de gedachte van de onderneming die al maakt met bepaalde machines iets wat ze al 30 jaar zo maken. Ja. Dus ja, dat is in de naaf in de fiets, logisch toch? Dan ga je toch met spaken. Dus dan, dat vind ik wel fascinerend als je op een gegeven moment dingen kunt weglaten. Ja, ja. Omdat iemand zich afvraagt, de why-vraag stelt, maar waarom zit het hier eigenlijk? Ja. Kan het niet toch anders? En dan blijkt het misschien wel
zonder te kunnen. Ja. Er komt vast weer een volgende, want kijk, dit ding, er zijn 3 plaatjes van dit instrument. Nou, dit is totaal niet gestileerd, maar daarmee des te mooier. Dit is een 3D-printer die gedichten schrijft met zeezand, zeg maar. Die vervolgens, hier zie je een voorbeeld. Ik vond dit zo geweldig. Het is iets hoogtechnologisch. Hè? Tegelijkertijd, het is iets wat de mensen raakt in hun hart, want er wordt een prachtig gedicht op de straat afgebeeld. En het is tegelijkertijd ook nog eens duurzaam. Ja. Want het gedicht is niet blijvend daar, maar er is ook iets vluchtigs aan. Dus daar zit het zand komt uiteindelijk tussen de tegels terecht en verwaaid. Dat was dan het gedicht. En ze doen eigenlijk niemand kwaad, alleen ze geven wel mensen even een glimlach op hun gezicht. Ja. Heel bijzonder. Ja. Ja, van design oogpunt uit heeft het dus niet zozeer met vormgeving te maken, maar meer met outside the box denken van hoe kun je omgaan met kunst, met dichten, maar ook met vergankelijk printen. Ja. En hoe combineer je de disciplines die van nature nooit dicht bij elkaar zitten, zeg maar. Ja. En dat is eigenlijk wat ik dagelijks doe. Het voordeel van mijn vak is dat je bent niet gebonden aan een branche, je bent niet gebonden aan een bedrijf, je bent ook niet gebonden aan bepaalde mensen binnen een bedrijf. Je opereert tussen alle rangen en standen door en je kunt overal iets pikken. Niet ideeën, want die zijn van anderen, maar wel techniek of kennis of aan die aan elkaar linken. Ja. En dat is maar weinig gegeven, want die komen meestal niet in die keukens van andere bedrijven. Het is zelfs je taak dat je dat doet. Ik bedoel, je moet ook echt zorgen dat je dingen verbindt met elkaar die anderen gewoon laten liggen, omdat het niet in een hokje past. Laat het zo zeggen, ik zie het wel als mijn roeping. Oké. Maar het is niet zozeer dat een bedrijf mij daar de opdracht toe geeft, want het gaat voor veel bedrijven snel te ver. Oké. In de regel zijn bedrijven minder snel geneigd iets heel nieuws te gaan doen. Iets wat ze niet kennen. Dat wordt snel als niet voor ons betiteld. Dwaling. Dat is één aspect. En we hebben nog te maken met een andere zeg maar weerstand. Dat noemen wij het not invented here syndroom. Oh. En dat betekent dat als je bij een bedrijf komt en je hebt een heel goed idee, dan had het bedrijf of de persoon die dat moet beoordelen graag gehad dat hij zelf dat idee had gehad. Oh jee. Ja. En dan wordt het heel snel afgeschoten als zijnde, het is niet voor ons of het is niet ons idee en dan willen we niet. Daar heb je vast iets op gevonden, dat je toch de beslissingnemer het gevoel geeft dat hij het ook een beetje zelf heeft bedacht, of... Ja, dat kan, maar je zit altijd met rechten en dat soort zaken. Dus dat is nog niet meteen de meest ideale oplossing, zeg maar. En een idee uit handen geven wat jij bedacht hebt, is ook niet direct ideaal. Wat in de loop der jaren wel is ontstaan, is dat je veel sneller voor jezelf kunt vaststellen of een bedrijf open staat voor dat soort suggesties. Ja. En je ze wel of niet kunt meenemen in bepaalde andere gedachtegang of andere... Ja. En om eerlijk te zijn, we gaan het eigenlijk nog heel uitgebreid denken over duurzaamheid hebben. Daar moet dat gebeuren, maar dat is het niet een wens, maar dat is gewoon een noodzaak. Ja. We waren nog niet helemaal klaar met de inspirerende plaatjes, want we hebben nu wel kijk, hier zijn nog een aantal dingen. Ja. Dit kun jij plaatsen. Ja, dit zijn stoelen van Tom Dixon. Ze lijken ook wel op Frits Hansen stoelen. Mooi gedesigned. Het zit een bepaalde overgestoffeerde stoelfauteuilrichting, zeg maar. Maar dit is met name ook, heb ik dat laten zien, omdat ik op zijn expositie was in Milaan. Oh ja. En hij een prachtige solo-expositie had met allemaal producten die aansprekend waren. Waar ook elke keer, hier zie je ook lampen, met een hele specifieke coating die er echt een gouden gloed aan geven of een soort bulb effect geven. Ja.
sprak me heel erg aan. Kijk eens aan. Ja, er zijn nog meer plaatjes, misschien weliswaar niet van dezelfde beurs waar je geweest bent, maar ja, hier bijvoorbeeld deze. Deze was er wel, die was een heel mooi oud palazzo in Milaan. Dit is van Vuitton. Oh ja. Ja. Van de koffers, onder andere tassen. Maar goed, het is eigenlijk een leerbedrijf, dus die hadden zoiets, wij huren in Milaan een oud palazzo, laten een aantal ontwerpers, creatieve mensen, mooie dingen maken. Ja. Ook deze lamp is ook met leerstukken. Oh ja. Ja. En dus ze hebben daar dan toch een soort open-mindedness, waarvan ik altijd enthousiast word, zeg maar. Ik zou graag willen dat wij hier in dit deel van Europa dat ook meer zouden hebben. Meer durven. Durven, proberen, ook kunnen falen, maar eigenlijk kan dit niet falen. Want het is, wil nog niet zeggen dat dit product nou in serie gaat en dat dat allemaal meteen commercieel de markt gaat, maar je laat zien waar je voor staat, met een blik van een ander. Oké. Ja. En toch met die story van een Vuitton, wat echt heel, heel goed in leerbewerking is, daarin terugkomend. Dus je laat ook nog een stukje vakmanschap zien. Ja. Ja. Vind je dat deze regio, want we hebben het ook een beetje over, laten we zeggen, Groot-Maastricht, Zuid-Limburg, misschien dat zelfs wat er een beetje nog omheen ligt, dat wij verhoudingsgewijs presteren in de designsector, in het vormgeven van bijzondere dingen? Niet noodzakelijkerwijs, nee. Nee, vind je niet? Nee. Want er gebeurt best, in mijn perceptie gebeurt er veel. We hebben natuurlijk op het modegebied Fashion Clash, die wel op Jane Worthington is een van de dames die toch voor de grotere merken ook designt. We hebben allerlei andere designers, architecten zelfs, die meubels maken. Mathieu Bruls heeft hier gezeten. René Holte werkt voor Artifor, maakt daar prachtige dingen voor. Er gebeuren wel dingen, maar als je ze op de schaal plaatst, nationaal en internationaal, en met name de laatste is eigenlijk het enige wat telt, ja, dan blijven we toch wel achter. Dan blijven we achter en dat heeft ook wel mee te maken dat in Limburg niet een hele rijke historie is van wat wij dan noemen zelfspecificerende maakindustrie. Er wordt wel heel veel toegeleverd, er worden ook wel dingen ontwikkeld. We hebben een hele sterke machinebouw, we hebben medische apparaten, daar gebeurt heel veel op. Maar echt richting consumentenproducten, richting misschien ook wel designproducten, ja, dat is helaas hier weinig. We hebben Moza, we hebben ook een Trespa, zit ook in Limburg. Er zijn wel wat bedrijven te vinden, Leolux uiteraard. Maar op het totaal gezien is het weinig. Het is niet overdreven veel. En ja, dan mis je ook wel een beetje de voedingsbodem om dat zichzelf te laten versterken. Ja. En ook om mensen hier te houden of zelfs om creatieve mensen hierheen te halen. Ja. We gaan eens kijken naar de dingen die je zelf designt of gedesigned hebt. Want niet alles is misschien heel erg actueel. Maar je kwam onder andere met dit hier. Wat zien we? Dit is een tafel gemaakt uit koolstofvezel. Dat was niet in een opdracht van een klant. Maar dit heb ik in eigen beheer gedaan. Waarbij ik mezelf als doel had gesteld. Wat kan in koolstofvezel, het materiaal dat we kennen onder andere uit de Formule 1, waar heel lichtgewicht constructies mee kunnen worden gemaakt. Wielrenfietsen ook, denk ik. Wielrenfietsen, ja. Carbonfietsen is inderdaad bekend. Wat kun je met dat materiaal en de techniek om dat te maken produceren zodanig dat je een zo groot mogelijke overspanning krijgt? Oké. Voor een tafel die dan maar heel weinig mag doorveren in het midden. En daar hebben we onderzoek naar gedaan. Daar gaat dan ook wel echt heel wat schetswerk aan vooraf. Je moet testen, je moet dingen laten doorrekenen. Dan blijkt dat voor puur dit soort composieten of moeilijk is om daar software voor te vinden die dat kan doorrekenen. Of je zit bij de hele grote bedrijven die daar hele duur software voor hebben. Ja, die mogen wij dan helaas niet lenen. Maar zo zijn we wel tot ontwerp gekomen wat die elegantie heeft. Ja. Met die
ultra dunne zijkanten, terwijl die toch 3 meter in overspanning is. 3 meter. Dat is geen 3D-printje, neem ik aan, Nee. deze tafel. Nee. Dat is ingewikkelder om te maken. Het zijn vezels die je in een bepaalde richting legt en die vervolgens worden doordrenkt met hars. Oké. Ja. En, Dat wordt nog een rode draad zo meteen, denk ik. Ja. nou, dat Oké. gaat dan iets duurzamer dan dat dit is. Want Nee, dit is- ja. Oké. We gaan dan naar het volgende plaatje kijken, want dit heb je ook gemaakt. Ja. Dit was wel voortkomend uit een vraag van een bedrijf, Low & Boner. Een bedrijf die maken non-wovens. Die hebben een specifiek soort materiaal, dat heet Colbeck. En een aantal ontwerpers gevraagd en kunstenaars, wat zouden jullie nu met ons materiaal kunnen maken? Oh ja. En dat is toch een beetje die Italiaanse manier. Dus Mensen uitdagen, prikkelen. dat speelden we graag op in en er komen ook heel verrassende dingen uit. En dit is gepresenteerd op de Dutch Design Week, ondertussen 3 jaar geleden. Strijp T, je hebt strijp S en je hebt strijp T. Ik ken het, ja. En dit was een heel mooi leegstaand gebouw, of in ieder geval deze verdieping, waar die stoel perfect tot zijn recht kwam. Ja. Maar uiteindelijk vond daar de hele expositie plaats. Dit is dus een lichtstoel, een loungechair eigenlijk, waarbij het doek wat hoge trekspanning aan kan, op spanning is gebracht, zodanig dat je daar toch redelijk comfortabel op kunt zitten. Ja. Dus ook daar ga je uit van materiaaleigenschappen en zoek daarmee eigenlijk een beetje de grenzen op van wat kan. Oké, ja. Spannend, lijkt me leuk om aan mee te doen, zoiets. Ja, het moet een uitdaging zijn. Ja. Daar zit er nog eentje. Dit hier, ja. Dit is een medisch apparaat, denk ik dan. Het is een medisch apparaat, maar wel eentje die misschien wel heel erg belangrijk is in heel veel mensenlevens. Dit is een apparaat dat stofjes analyseert door middel van verhitting. In het apparaat zit een oventje, daar worden kleine pannetjes in aangebracht. In de pannetje zit vervolgens een stofje, dat kan een bloedmonster zijn. Dat kan een kunststofkorrel zijn van de concurrent, waarvan je wil weten hoe die is samengesteld. Oh. Dat kan zijn of er coronavirus in zit, daar kan van alles mee worden onderzocht. En bovenste deel is dan een robot, die plaatst om de beurt die pannetjes in die oven. En de hele techniek binnenin, dat is ontwikkeld door firma in Sittard, Anatech. Maar het apparaat zelf is voor Amerikaanse firma en multinational, Perk & Elmer. En dit product is in 2005, 2006 ontwikkeld en is nog steeds in productie. Dus wat dat betreft heeft het een lange levensduur. Ik goed kan me design. voorstellen dat jij hier in een team zit, te midden van allerlei, ik zeg maar even microbiologen tot en met andere techneuten. Maar dat, als jij de vraag krijgt, ga dat nou eens designen, dan ben je wel een eenling in zo'n gezelschap, of valt dat mee? Uiteindelijk is ons vak bestaat uit multidisciplinair samenwerken. En dat komt een beetje ook terug, denk ik, in de andere verhalen. Dus je moet altijd de kennis van anderen integreren in één ontwerp. Okay. En die kennis die gaat aan één kant uit richting elektrotechniek, de andere kant richting in dit geval thermodynamica, maar ook productietechnologie, materialen, de behuizing die tegen bepaalde temperaturen bestand moet zijn, maar ook tegen een goede prijs in serie gemaakt kan worden. Dus, en daar werk je samen met allerlei specialisten. En jij bent dan degene die al die touwtjes aan elkaar knoopt en daar ook nog eens een keer een mooie lijn overheen legt. Heftig. Ja. Er is er nog eentje, een horloge, denk ik. Kijk, daar is die. Ja. Is die ooit gemaakt? Misschien niet, hè? Of... Als prototype hebben we die gemaakt. Ja. Oké. Ja. Wat een avontuur. Ook hier zat weer een beetje die ontdekkingstocht. Hier wordt metaal geprint met 3D-printen. Oké. Ja. En het voordeel wat je daarmee bereikt is dat je hele open structuren kunt creëren, die ook al veelvuldig worden toegepast om gewicht te besparen. Bijvoorbeeld in auto's of in fietsframes. Hier is gewichtsbesparing iets minder van belang, maar we wilden die open structuur
zeg maar laten terugkomen. Het uurwerk is een skeleton uurwerk, dus ook daar kun je zeg maar doorheen kijken. En de intentie is juist om die open structuur vervolgens weer glad te maken door er een hele harde, transparante kunststof omheen te gieten. Dat is dat glas eigenlijk waarvan, Ja. Oké, dat is... Net zo goed als jouw iPhone met Gorilla Glas is behandeld. Oh, zo ja. Hè, een soort behandeling van glas die het heel krasbestendig maakt, zou je dat daarmee ook mee kunnen. Nou, dus aan de grenzen van de technologie, want dat is allemaal hypernieuw natuurlijk. Dat zijn allemaal vrij nieuwe producten. Voor de mensen die meer in de vak zitten is er wat minder nieuw. En 3D-printen bestaat bijvoorbeeld al misschien wel 30 jaar. Dus wij gebruiken het in ons vak al heel lang voor prototyping. Doen dat nog steeds. Maar het combineren in andere toepassingen, dat is meestal het nieuwe eraan. Ja. Maar Apple heeft ook heel veel kennis bij anderen ingekocht om uiteindelijk daar een hele coole iPhone uit te maken. Daar is van bekend dat heel veel dingen die Apple heeft toegepast gewoon door overheden zijn ontwikkeld. Vaak in dienst van defensie natuurlijk, maar gewoon met belastinggeld van burgers. En handig bij elkaar gebracht door, meneer Jobs zullen we maar zeggen. Ja. Maar door het team dat daarvan een hele goede telefoon weet te maken. Maar Steve Jobs was wel iemand die had ook voor industrial design. Ja. En die had dat als een van de weinigen een soort... op zijn Amerikaans zeggen ze een asset, hè? Dat was dan een bepaalde waarde van de onderneming. Ja, we krijgen een gast hier. Ja, je weet dat altijd ergens in de loop van de avond loopt Max naar binnen, die is dan uitgeslapen en die zoekt een schoot om op te zitten. Tenzij dat je hem daar gaat aaien, dan blijft hij daar de hele avond zitten. Waarschijnlijk. Maar hij is natuurlijk zo eenkennig. Kom maar, zie je, daar heb je het al. Nou, dan wil hij natuurlijk verder zijn dutje doen in de nabijheid van de warme lamp. Dat is het leuke aan dit programma natuurlijk, dat dat allemaal gewoon lekker los moet kunnen. Dit kun je niet registreren, dit. Die ben je aan de goden overgeleverd, maar op een of andere manier voelt hij zich hier senang, dus we gaan dat gewoon maar zo laten. Maar we zitten bij Steve Jobs, toch ook iemand die jou ook wel inspireert, denk ik, of niet, in zijn hele... Ja, het was, als je de autobiografie, niet de autobiografie, maar de biografie leest, een redelijk onmogelijke man. Die wel heel sterk in zijn eigen opvattingen geloofde. Maar wat hij gedaan heeft voor ons vak. Jonathan Ive, de ontwerper van de iPhone en daarvoor van de iPod en andere producten van Apple. Ja, die heeft daar een ontzettend zwaar stempel mogen drukken op de vormgeving van die Apple producten. Ja. En iedereen roemt ze. En ik denk dat het terecht is, want er zit een hele duidelijke filosofie achter, die overigens ook weer niet helemaal nieuw was, want daar komt onder andere sterk van Braun vandaan. De Duitse firma die al heel duidelijk een soort minimalistische opvattingen had over design. Het why, how en what. Dat is waar een iPhone, moet ik zeggen Apple zich eigenlijk mee onderscheiden heeft, ja. Ja, en ik denk ook door dingen weg te laten. Ja. En men is geneigd meer functionaliteit. Ja. Maar als je het makkelijker kunt maken door minder functionaliteit erin te stoppen, dan zou je daarvoor moeten kiezen. Ja. We hebben een snelle auto gezien. Hè? Tenminste, ik ga ervan uit dat die MG dat geen trage auto was in zijn eigen tijd. Je hebt een schitterend horloge gemaakt, wat zelfs door zijn metaalbewerking tot gewichtsbesparing leidt. Dus je voelt waarschijnlijk niet dat je hem aan je pols hebt. Maar je bent zelf ook eentje van de topprestaties voor jezelf. Want je bent een hele sportieve gast die gewoon veel sport. En daar ook de lat best wel hoog legt. Ja, voor zover dat past binnen de drukke werkzaamheden. Maar je wil toch compenseren. Ik denk, en daar zit ook een stukje prestatiedrang achter. Ja, hier heb je dan. Hier loopt een prachtig Limburgs plekje voor degene die er nog nooit geweest is, absoluut aan te raden. Kadier een keer? Net achter Kadier een keer inderdaad. Okay. Ja. De Wolfskop. Ja. En met toch wel een van de mooiste uitzichten van Limburg, denk ik. Ja. En dan loop jij dus te rennen. Je zou bijna zeggen joggen, maar het gaat ietsje sneller, denk ik, of niet?
Probeer toch nog iets sneller te zijn dan dat. En, ja, dit is het plaatje ook weer met een prachtige Limburgse heuvellandschap op de achtergrond. Ik meen dat dit IJs, is de dat? koning van Spanje is. Oh. Ja, nee, dat zou wel eens kunnen dat het een IJs. Ja, ik weet het ook niet zeker. Ja. Ja. Limburgs mooiste was dit. Oh ja. Maar dit was meer ook nog voorbereiding op misschien een plaatje wat hierna komt. De beklimming van de Mont Ventoux. Ja, dit is, Ja, dat is dit daar is in de buurt, maar dit is... hier ga je niet met de fiets naar beneden. Ben jij dit hier aan dat... Nou, dit was mijn partner, ik had de camera op mijn buik, en, ja. maar wij vlogen wel samen door de lucht, zeg maar. Dus parapenten boven de Mont Blanc. Oh, oké. Ja. Ja. Omdat we daar ook een trailrun hadden gedaan in Chamonix. En ja, we vonden dat leuk om daar nog eens even... Dus iedere week sta je op de sportschool of hoe pak je het aan? Ja, probeer minstens 2 keer per week te sporten. En we sporten hier in Maastricht bij Atletiek Maastricht. Oké. Dus ja, leuke, gezellige club. En ja, je moet het bijhouden en wil je een bepaald niveau vasthouden. En enig moment zal dat natuurlijk wel wat gaan afnemen, maar vooralsnog Voorlopig kun je door. heb ik nog de ambitie om mijn 10e marathon te gaan lopen. Kijk, Dus ik heb dat er, is, dus je hebt er al 9 gelopen, wil je daarmee zeggen? Ja. Wow. Nou, dat is een schitterende prestatie. Ja, Wanneer dus- ga je dat doen? Is dat Nou, dat hangt heel erg van de COVID-omstandigheden af, want uiteindelijk er zijn ontzettend veel marathons afgelast. Men wil natuurlijk niet met zoveel mensen op een kluitje die allemaal ook met sportuitoefening bezig zijn. Ja. Dus dat is even in de toekomst geschreven, maar die gaat er wel komen. Dat wordt wel Nou, een historische. Dat zijn heel wat kilometers. En dan moet je natuurlijk een aanloop nemen. Dat wil zeggen maanden van tevoren beginnen met trainen Ja. om dat te kunnen halen. Ja. Knap. Ja, bijzonder. En het leuke daaraan is ook dat wij proberen dat wel altijd te combineren met lopen in een mooie stad. Dat je daaraan gekoppeld natuurlijk ook nog een prachtige stad kunt bezoeken. Ja, ja. Dus je hebt de marathon gelopen van, ik zeg maar even Amsterdam, of gaat het nog verder? Amsterdam ben ik ook geweest, maar New York, Athene, Venetië, Berlijn. Dus, Geweldig. in ieder geval Athene was sowieso bijzonder, want dat was precies 2500 jaar nadat daar de eerste marathon ooit heeft plaatsgevonden. Ja, natuurlijk. Ja, ja. Wat ik al knap vind dat ze het precies zo kunnen terugrekenen. Ja. Maar je eindigde dan vervolgens in het Olympisch Stadion van Athene en ja, dat was wel een historische grond, zeg maar. Dat lijkt me wel heel bijzonder, ja. Nou, het wordt het tijd voor volgend jaar met de fakkel en dan voorop. Kijken hoe ver je komt. Maar je hebt nogal wat historische helden, heb je ook prijsgegeven. Mensen die toch, ik wil niet zeggen dat het je idolen zijn, maar wel mensen die jou hebben geïnspireerd. En ik loop eens even door het rijtje heen, want dit zijn de plaatjes die horen bij mensen die voor jou iets hebben betekend. Ja, Wie is dat is onze meest beroemde en waanzinnige marathonloper Eliud Kipchoge. Net weer Olympisch goud gewonnen op de marathon. En dit is een plaatje, hij wordt gesponsord door Nike en wij werken onder andere voor Nike. Dus we hadden een mooi inkijkje daar in een van de promotieplaatjes die zij daar hanteren. Hij komt regelmatig overigens ook in hun Europese hoofdkantoor, dat ligt in Hilversum. Maar dat is natuurlijk een fantastische duurloper, ongekend in zijn soort. Ja. Inspirerend, zonder meer. Die ook dat niet zomaar bereikt heeft. Hè. Daar heeft hij dus natuurlijk keihard voor moeten werken. En ja, daar vind ik Geef van een kick. respectvol. Ja, ja. We hebben er nog een paar. Deze hier. Ja. Pablo Picasso. Een heel ander kaliber. Dit was een expositie die helemaal rond hem was vormgegeven in Louvre in Parijs. Ja. Ja, prachtig. En wat ik leuk vind aan dit soort kunstenaars is, zij laten zich niet zeg maar in een kooitje opsluiten. Zij op een gegeven moment, er zijn nog een aantal van vergelijkbare type kunstenaars. Zij worden beroemd middels een bepaald stijl. Daarvoor worden ze op een gegeven moment overal gevraagd.
Ja. En dan willen mensen alleen maar meer van datzelfde. Ja. En op een gegeven moment zegt zo'n kunstenaar, voor mij is nu de maat vol, ik ga een hele ander stijl aanmeten. En dat vind ik, dat is ook die zoektocht naar expressie, zoektocht naar je kunnen uiten. Beroemd is dat Pablo Picasso vond dat zijn ultieme droom was weer zo vrij te kunnen denken als een kind. Want wij verliezen dat en gaandeweg dat we ouder worden. Hè, en we worden steeds meer ingekapseld door de samenleving, door de verwachtingen, door de sociale verwachtingen die wij elkaar opleggen. En onze successen uit het verleden. Ja. Ja. En hij had dan de blauwe periode, dat is een cubistische periode. En op een gegeven moment kwam hij iemand anders tegen. En Dalí had ook iets vergelijkbaars. Hij was heel erg geïnteresseerd in techniek. Hij wilde heel graag met wetenschappers praten en daar dingen van oppikken. En dat komt dan op een of andere manier, soms niet heel zichtbaar en soms wat meer zichtbaar, terug in zijn werk. Ja. En ja, dat zijn wel dingen, daar word ik wel altijd blij van. Ja. We gaan deze helden even laten voor wat ze zijn, want we komen op jouw, eigenlijk op iets wat in jouw carrière heel veel betekent inmiddels. Mm-hmm. Want je hebt het op een gegeven moment aangedurfd om je te gaan buigen over afvalmaterialen. En een van die afvalmaterialen zijn de spijkerbroeken die we dragen en de denimstof die ongeveer de helft van de populatie iedere dag aan heeft. Ja. Daar heb je iets mee gedaan. Wat is, misschien dat we eerst eventjes kijken naar je eigen filmpje, want je hebt er een video heb je er, van gemaakt, dat we even kunnen zien waar het over gaat. Misschien is dat het beste. Are you aware that on a global scale, no less than 4 billion pair of jeans are made every year? And of all those textiles that we produce, 73% is incinerated or ends up in the landfill. We can change that. Hi, I'm Mark Myers, industrial designer, and I've spent more than 5 years of searching for new ways to reuse the enormous amount of discarded jeans. My mission is to create beautiful new products out of textile waste. By putting in a lot of love and a touch of magic, I discovered a method to transform discarded jeans into brilliant bracelets. After sorting, destructing and spinning, my production partners and I were able to produce a strong and beautiful yarn that's made of recycled jeans. With my team, we designed a collection of bracelets that tells the story of its origin. A collection of light and dark shades of denim blue and denim black, just as you know it from the jeans you wear every day. We need your help to make my mission come true. All it takes is a touch of magic. Denim magic. Ja, geweldig. Interessante video. Zelf ingesproken en eigenlijk vertelt dat al heel veel in een nutshell. Jij bent dus terechtgekomen in dat restmateriaal. Iemand heeft je dat gevraagd, neem ik aan. Ja, dat was een kledinginzamelaar in Den Haag. Mm-hmm. Een grote kledinginzamelaar. Dat was destijds de grootste caritatieve inzamelaar. Dat betekent alle winst werd gedoneerd aan een goed doel. En zij verdienen geld door alle kleding die wij in de bakken weggooien, waarvan de meeste mensen niet weten wat daarmee gebeurt, tegen licht te houden, te kijken of het weer herdraagbaar is. En dat wat herdraagbaar is, dat wordt weer verkocht aan of de vintage stores of aan überhaupt tweedehandswinkels, maar ook aan destijds Oost-Europese landen, Afrikaanse landen. En hun verdienmodel staat onder druk, want er is van alles gaande in die markt. Er komen steeds meer van die bakken te staan, dus de opbrengst per bak die loopt achteruit. Ja. Maar ook een aantal Afrikaanse landen hebben op een gegeven moment de grenzen gesloten voor ons afgedankt textiel. Oh. Om de reden dat hun eigen textielindustrie dan niet van de grond kan komen als je het aan de andere kant gratis of zo goed als gratis importeert. En dat is één aspect. En het andere aspect, en dat is misschien minstens zo belangrijk,
de overal kwaliteit van onze kleding gaat schrikbarend achteruit. En dat komt onder andere door de fast fashion bedrijven, waardoor je eigenlijk kledingstukken hebt die langer meegaan, die sneller uit elkaar vallen, die ook sneller verouderd zijn, ook qua model. Dus er is een enorm probleem ontstaan en dat is letterlijk nu door corona nog een keer ontzettend versterkt, want we hebben alle kasten opgeruimd, we zijn nog meer gaan weggooien en ook nog meer gaan kopen. Dus wij produceren als samenleving een enorme berg kledingafval. En hun vraag aan mij was, denk nou eens mee, wat kun je nog met datgene wat over is, wat dus niet meer draagbaar is, ja. Wat ook geen andere functie meer heeft. En daar zijn we mee gaan experimenteren. Dat gebeurde onder andere door daar composieten uit te maken, dingen met elkaar te mengen. En een van de combinaties die daaruit voortkwam, was één waarvan ik zei, dit is interessant. Dat is een combinatie van? Dat was een combinatie van gerecyclede jeans, as we know them, in combinatie met een bio-based kunststof die gemaakt wordt van onder andere suikerbiet, suikerriet of mais. Daar kun je bepaalde suikers uit halen en met die suikers kunnen we weer kunststof maken. De mensen die wel eens zelf 3D printen, die kennen de kunststof wel, dus PLA. Ja. Daar maken ze ook onder andere de printdraden van. Dus met die kunststof, en die heeft een hele mooie eigenschap, die is heel erg mooi transparant, kun je weer nieuw plaatmateriaal maken en vanuit dat plaatmateriaal kun je weer nieuwe producten maken. Okay. Ja, vanuit die gedachte zijn wij aan de slag gegaan. We gaan een paar voorbeeldjes zien. Hier zitten we er middenin. Ja. Wat heb je hier geproduceerd? Nou, dit zijn placemats en onderzetters die met dat betreffende plaatmateriaal zijn gemaakt. Die zijn overigens wel behandeld zodanig dat ze ook waterafstotend zijn. Je niet meteen kringen op je producten terugvindt. En het leuke is, aan de achterzijde zit dan ons denim vilt. Want je kunt ook een andere receptuur hanteren. Dan krijg je meer datgene wat ik hier zo meteen kan laten zien. Hier is ook een voorbeeld. Maar dit is het vergelijkbaar. Dit is een tas uit... Die we zojuist zagen. Ja, uit een denim vilt, dus flexibel. En in het geval van die placemats en onderzetters wordt de ondergrond beschermd. Ja, tegen krassen en andere zaken. Maar dat is bij die tas niet nodig en dan krijg je dus een andere textuur en een ander materiaal. Is dit nu heel goed te bewerken? Kun je dit naaien en zoiets? Dus eigenlijk weer als textiel te gebruiken? Ja. Mooi. In de textielwereld zijn het sowieso twee werelden. Je hebt de wovens, het doek. Iedereen kent het weefsel. En dit is een hele productietak die draait om non-wovens, waarbij kortere vezels, bij de wovens werk je met garens en hier werk je met vezels, die worden op een nette manier neergelegd. De volgende laag die gaat er als het ware dwars overheen, dus je krijgt zo crossverband. En zo wordt gestapeld, vervolgens geperst en dan krijg je daar het doet een beetje denken aan triplex, multiplex. Dat werkt ook een beetje zo, hè? Dat het in verschillende richtingen op elkaar wordt verlijmd eigenlijk. Ja. Met multi-hars en dan een eigen structuur krijgt. Omdat in de vezelrichting heb je de meeste sterkte. En als je daarmee kunt combineren, dan heb je in iedere richting op zijn minst een goede sterkte. Er zijn nog meer voorbeelden, hè? Deze bijvoorbeeld. Ja. Die moet er nog een keer van gaan komen. Dit is nu nog een mooie rendering. Ja, het is natuurlijk ook een loungechair, een beetje in de stijl van Eames, voor de mensen die de klassiekers kennen. Ja. Maar het zou natuurlijk geweldig zijn met bijvoorbeeld vegan leather, de zittingen en hardschalen delen uit Denim X. Ja, dan krijg je wel echt een machtig mooi meubel. Ja, er zijn er nog meer. We hebben een enorme mooie lijst van toepassingen. Deze is heel gewaagd. Ja, wat vind je daar gewaagd aan? Nou, dat is niet het eerste waar je aan denkt. Dat je denkt, het geeft wel heel veel identiteit aan je klok, maar het maakt hem... Je voegt geen kleuren toe, dus je maakt echt gebruik van datgene wat er al in die textiel zit. Dat was een leuke aan dat wat net werd getoond. Ja, die 3 klokjes. Ja. Want de textielindustrie die drijft op hele grote volumes.
Dus wil je iets kunnen laten uit elkaar trekken, want dat is wat wij met de jeans doen, dan moet je dat eigenlijk in hele grote batches doen. En dan praten we al snel over duizenden kilo's. En die rode versie, maar ook die witte versie, hoeveel rode en witte jeans zijn er? Ja. Toch nog best wel veel, maar je moet al een tijdje sparen, zeg maar, om daar een voldoende grote batch mee te krijgen. En dat hebben wij toen gedaan, samen met... Je ziet het gebeuren, denk ik. Hè? Dus dit is, af en toe zit er een rode tussen. Die moet je dan allemaal opzij houden. Ja. Wachten tot dat een grote hoeveelheid is. En dan kun je klokjes gaan maken, bij wijze van spreken. En dat is misschien wel leuk om te noemen, maar in Heerlen wordt dat sorteerproces... Want dat moet door mensen gebeuren. Dat hebben ze daar ingericht met mensen met een beperking. RD4 doet dat werk. En die hebben dat hele proces opgesplitst. Daar zitten mensen aan een lopende band. En de ene pakt er de t-shirtjes uit, en de andere de jeans, en de andere de sokken, en de andere de onderbroeken. Geweldig. En zo krijg je een sortering. Want in algemene zin, binnen de duurzaamheid, is er één ontzettend belangrijk aspect wat elke keer terugkomt. Je kunt alleen weer nieuwe producten maken als de secundaire grondstof, waar wij dan mee moeten gaan werken, zuiver is. Dus je moet zo zuiver mogelijk nieuwe grondstof creëren uit wat eerst afval was. En dat is de grote kunst. En dat gebeurt in de autobandenwereld en dat gebeurt in de fietsbanden. We hebben voor Dyneema met kogelwerende vesten gewerkt. Kijk eens aan. Defensie hebben we de legeruniformen verwerkt, wat weer een andere combinatie is dan... Weer hergebruikt eigenlijk. Dat is dan de truc. Ja. Want ik weet nog van 10, 12 jaar geleden was er iemand die maakte tassen van brandweerslangen, wat natuurlijk super spectaculair was en heel bijzonder. Maar je gaat echt, je haalt de hele vezel uit elkaar en je hergebruikt het binnen de mogelijkheden die er dan nog zijn. Ja, en je noemt dat upcyclen, geloof ik, hè? Ja. Dat betekent? Upcyclen betekent voor mij in ieder geval weer waarde toekennen aan iets wat anders een restmateriaal zou zijn, wat of verbrand wordt, of gestort wordt, of ergens een laagwaardige toepassing krijgt, bijvoorbeeld als vulmiddel van beton of dat soort zaken. Ja. Nou, daar is meer dan genoeg alternatief voorhanden, dus daar hoeven we niet materiaal in te stoppen wat ook nog een mooie stoel kan worden. Ja. Met dit product ben je toch wel een opvallende Limburgse, laat ik maar zeggen, producent. Ja, je bent niet zelf de producent natuurlijk, maar je bent wel degene die het concept heeft aangereikt. Ja. En je komt dit waarschijnlijk in allerlei productieprocessen nu tegen dan. Of is het alleen Dynamix als eindproduct, als merk? Wat is precies de vraag? Want ik probeer even te kijken van hoeveel bedrijven produceren dit. Ja. Zowel die klok als de... Nou, die klok, dat zijn eigen ontwerpen, dus daar zijn wij uniek in. Ik denk dat in de breedte zijn wij de enige die dit doet en dit kan. En dan heb ik het over mij en mijn productiepartners. Oké. Ja. En dat gaat heel ver, want we hebben nu hier over thermovormen, maar je kunt ook spuitgieten, je kunt rotatiegieten, de bandjes worden gevlochten, de band wordt geweven, dit is ook weer met jacquard weven, dus er zijn allerlei technieken, maar altijd met één centrale noemer, er zit gerecyclede jeans in of gerecyclede materialen. Waar kunnen we die vinden? Welke winkels verkopen? Nou, in de buurt hier hebben we nu een paar verkoopadressen voor onder andere de Dynamix tassen. Dat kan bij Loods 5. Dat is onder de noemer Makers van Maastricht. Oh ja. Daar staan wij bij. En de bandjes zijn op meerdere betere herenzaken te krijgen. Onder andere in Beek zit Market 8 van Kasteleins Mode. Dan mag er geen vergeten, we hebben stocks in Elslo. Ja. Dan moet ik even chef, oh god, hoe heet die nou, in Geleen in ieder geval. Ja, dus er zijn een paar adressen. Allerlei plekken te vinden. We gaan zo bij Dynamix op de website kunnen we waarschijnlijk eventjes gaan kijken. En als je dan zegt ik wil dit hebben, dan kun je de leveranciers waarschijnlijk vinden bij jou in de buurt. En bij Loods 5 ben je dus ook actief als een van de makers van Maastricht. We hadden hier eerder Rob van Akker.
Ja. die daar ook levert. Ja. En zijn metalen designs daar, Ja, klopt. ja, laat ik maar zeggen, te koop aanbiedt. Mhm. Dat is toch wel bijzonder voor Maastricht. Hè? Ook leuk van Loods 5 dat ze daar überhaupt ruimte aan scheppen. Want het is toch wel het zijn avontuurlijke producten natuurlijk die zich nog moeten bewijzen. Of Ja, en niet allemaal zullen misschien heel commercieel zijn, maar ja, we hadden het straks al erover, je moet dingen proberen. En ik moet daarbij zeggen, dat is denk ik belangrijk om te noemen, het is allemaal geïnitieerd, maar ook ondersteund door de gemeente Maastricht. Dus ja, hulde voor de gemeente dat ze daar ook hun nek hebben uitgestoken. ja, dat ze de lef hebben en de durf hebben om dit te propageren en mee te ondersteunen. Klinkt goed. Kijk, en daar zoeken we toch altijd naar dat meer van dit soort initiatieven. Want ja, ik denk, als je niet weet dat iets bestaat, ga je natuurlijk nooit aanschaffen. Dus we zullen met z'n allen wat meer die media moeten opzoeken. Mark, een uur is te kort. Ja. Een uur is te kort, nee, echt waar. Ja, we zijn gewoon door een uur heen. En er zijn mensen die denken van, ja, maar ik moet naar bed of weet ik wat er aan de hand is. Maar we komen een keer bij elkaar terug, dat weet ik zeker. Ja. Of het samen is of met de camera's erbij, dat gaan we zien. Maar super veel dank voor jouw mooie toelichting en inkijkje in jouw belevingswereld en je bonte bestaan. Dus ik vond het super dat je hier was. Dankjewel. Daarvoor grote dank. En ik wil onze kijkers ook bedanken voor het feit dat ze er weer waren. En vooral, ik wil ze beloven dat we er volgende week weer zijn met een hele jonge gast overigens. Het is nog allemaal een voorbereiding, maar jullie zullen in de loop van de week wel op Facebook zien verschijnen. Fijn dat jullie er waren, een hele goede nacht en tot de volgende aflevering van Radio Perolas. Dankjewel.